Welkom terug en leuk dat je weer kijkt hier op YouTube, mensen. Ja, ik ga er bijna van zingen. Dit is wel een momentje. Echt, dit is echt een momentje. Dan hoor ik je denken, Remy, het is toch bij altijd een momentje, man. Yo, slappe zak. Nou ja, met bier is altijd een momentje. Het is altijd een momentje dat je denkt van, oh, ik heb zo'n zin in dat type bier. Oh, ik vind het echt geweldig. Ik heb niet zozeer alleen om te reviewen, maar ook jij thuis. Dat je dan vrijdagmiddag, dat je dan denkt, oh, ik heb echt zo'n zin, hè, in een NIPA. Of een IPA'tje, of een Session IPA. Trippeltje, blubberdikke jetser, maakt allemaal niet zo heel veel uit. Net wat je smaak is. Maar vandaag, bier, is het nog bier? Dat is de hamvraag voor heel veel mensen. Daar komen we later wel even op terug. Dit is toch wel uniek op het kanaal van Beer Geek Holland, member of the Dutch Beer Collective. Pak eerst even het glas. Beer Geek Holland glas. Klein glas. Ja, is nodig. Klein glas. Wat gaan we doen? Je zag het al in de intro. Je zag het al in de titel. Ja. Dit is hem. Het zwaarste bier ter wereld. En hoor ik je denken. Zwaarste bier ter wereld? Ja, joh, dat is 15%. Voor de mindere biergeeks onder ons. Dat klinkt zo lullig. Bedoel ik niet lullig. Maar als dat je gedacht is, hè? Nee. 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 15%? Nee. Menig whisky drinken die denkt, what the... What? Oké, laten we eerst beginnen met... Hoeveel centiliter is deze? Ik wou eigenlijk zeggen, hoeveel milliliter? Volgens mij was het 40 milliliter, 4 centiliter. Is dat veel? Nee, is niet veel. Maar, wat ik al zei, zwaarste bier ter wereld, mensen. Dit is nummer batch nummer 1, bottled in 2020. 57,8%. Hoeveel? 57,8% bier. Bier. Brewed en bottled bij Schrossenbrau in Duitsland dus. Maar is samengebrouwd met Brewdog. Eigenlijk Brewdog samen met Schrossenbrau. Dat zijn eigenlijk de grondleggers van de ijsbok. En dan hoor ik je denken, ah ja, ijsbok. Ja, bier ijsbokken. Bier, ik noem heel kort uitgelegd. Bier gooi je in een plastic fles, ik noem maar wat. Hè. Hun doen het in grotere getalen. Gooi in een vriezer. Het water bevriest en het alcohol niet. Ja, dat weet je. Dat laat je uitdruppelen tot op zekere hoogte. En uiteindelijk krijg je een sterkere substantie terug. Dat hebben ze dus ook met deze gedaan. Er staat nog bij. United we stand for better beer. Better? Ik weet het niet of het better is. Gebraut nach dem deutschen Reinheitsgebot. Dat vond ik wel heel bijzonder. Het reinheidsgebod. En dat zijn eigenlijk de vier elementen die bier maken. Ik weet niet of dat... Ja, het is wel ijsbok. Dus ja. Nee, oké. Okay. 57,8% wat ik al zei. En het bier heet Strength in Numbers. En is klein. Heel klein. En heel zwaar. Zwaar bier. Mooi wakslaag trouwens. Het staat er niet op. Maar wat ik wel weet is dat het is een gedeelte ook van Brewdog's bier. En die heeft 10 jaar in een vat gerijpt. Dat ja, staat er niet op. Ik heb het gelezen. Ik dacht dat het in een Schotse whisky vat heeft gelegen. En dan 10 jaar lang. En uiteindelijk geijsbokt. Genoeg gelul. Ik ga hem openmaken. Roffel, nee, daar heb ik niet in zitten. Kijken of ik hem zo kan openkrijgen. Leuk. Ja. Ik dacht al dat hier wat meer... Ik heb natuurlijk wel wapens bij me. Doe ik hem eerst even dicht. Ik moet even kijken hoe ik dit het beste kan openmaken.
Remy schiet op. Ja, ik weet het. Oh ja, en mocht je afvragen, ik wil die ook. Dat is een beetje lullig van deze video. Je bent te laat. De oplage was echt echt minimaal. Ja. Ja, echt minimaal. Ik weet niet wat de oplage is. Maar het was zo minimaal dat hij was zo snel uitverkocht. Ik zag een aantal andere beertubers uit Engeland. Die hadden hem ook gereviewd. En dat maakte mij nieuwsgierig. En toen dacht ik, ik ga hem ook gewoon kopen. En toen dacht ik wel van... Wat een geld. Daar ga ik het niet over hebben. Sorry. Maar hij is open. Ik hoop dat ik hem straks dicht kan doen. Want ik heb vanavond een bierproeverijtje met Joost en Ryan. Heb ik, met Joost kennen we Ryan misschien wat minder. Maar dan heb ik een keer een tour de België gedaan. Dat is Ryan. En die wil ik... Ja, ik wil ze hem ook laten proeven. Dus ik ben heel erg benieuwd. Mensen, we lullen zo lang. Ik weet het. Ik ga een klein beetje doen. Ondanks dat het heel weinig is... wil ik eigenlijk gewoon... Ik wil het gewoon niet helemaal opdrinken. Vooral niet in mijn eentje. Want het is echt een rammer eerste klas. En ik vind het ook gewoon belangrijk dat Joost en Ryan dit bier... Ga hem er weer op doen? Ja, ik probeer hem er weer op te doen. Dat Ryan en Joost dit ook kunnen ervaren. Maar dat zijn ook wel een beetje... Ja, ik weet het, Dutch Beer Collective ook. Maar dat zijn ook mijn biermaten. Die ik al zo vreselijk lang ken. Althans, Joost ken ik heel lang. En ja, ik wil ze dit niet onthouden. Het lijkt een heel groot flesje nu, maar dat is het echt gewoon niet. Het is gewoon niet. Gewoon mini. Oké. Okay. Holy shit. Hij blijft echt aan je glas plakken. En dan de hamvraag. Is het bier? Ja, het is bier. Het is bier wat, wat ik al uitgelegd heb, geijsbokt. En waarschijnlijk niet één keer. Niet twee keer. Maar een x-aantal keren geijsbokt. Je maakt ook dubbel ijsbok. En dit is misschien wel 5 keer ijsbok. Daarom zijn het ook kleine flesjes. Want als je bijvoorbeeld, ik noem maar wat. Hè, een liter bier gaat ijsbokken. Hou je maar een heel klein beetje over. En dat is 1 keer ijsbok. Dus moet je je voorstellen als je heel veel bier. En dan zo zwaar. Het is kostbaar. Het is heel kostbaar. Ik ruik hem nu al. Het ruikt echt enorm. Ik ga nu naar de neus. Ik weet dat we zijn 8 minuten bezig. Maar fuck it. Was iets te snel dichtbij. Zo. Holy, holy, holy. Begin er echt van te zingen gewoon. Zo. En het mooie is, hè. Het ruikt echt nog naar bier. Je ruikt ook echt die whisky barrel. Hij is heel scherp in de neus. Ik denk als je doet, dan is het gelijk koekoek. Nou, dat is dit dus. Zo, echt heel scherp. Moet ik er wel bij zeggen, ik ben niet een whisky drinker. Ik heb wel eens een slokje whisky genomen. Maar ik ben niet echt... Ja, ik ben alleen kenner geworden omdat sommige bieren in barrels heeft liggen rijpen. Maar echt zo whisky nippen, nee. Zo, ik ga hem gewoon proeven. Ik ben eigenlijk best wel een beetje angstig ervoor. Want wat ik al zei. 57,8% mensen. Proost. God bless you. Als je verkouden bent, perfect. Ben je dat? Nee, ben ik niet, maar ja, goed. Wauw. Oké. Okay. De vraag is, proeft het nog naar bier? Zeker wel. Het proeft echt nog wel naar bier. Het heeft
echt ook die barrel karakter. Ja, ik weet het, dat is whisky. Komt enorm goed terug. Maar ook gewoon het bier. Je proeft dan echt wel een beetje dat ja, ik wou zeggen moutigheid. Ja, de structuur zit er nog wel echt. Oh, wat brandt die in je keel, zeg. Holy shit. Wauw. Ik snap echt dat dit maar 4 centiliter is. Want meer, het is echt wel veel, hoor. Het is echt heel veel. Bizar. Het is ook de laatste keer geweest op dat kanaal, dat zo zwaar bier. Dus ja. Wow. Hij is echt mega. Hij is wel. Ik wou zeggen, hij is scherp. Maar hij heeft niet dat hele scherpe wat whisky heeft. Reem, je hebt toch niet zo. Ja, ik heb wel eens whisky gedronken. Maar dan heb je dat hele scherpe, weet je wel? Dat je. Ja, echt dat scherpe. Dat heeft deze niet. Hij is wel. Uiteraard enorm alcoholisch. Hij heeft ook nogal wat zachts over zich. Dat is moeilijk voor te stellen, ik weet het. Maar hij heeft nogal wat zachts. En dat maakt het wel uniek, vind ik. Het is echt nog steeds bier, maar echt gewoon extreem. Wow. Oké, cijfer voor dit bier. En vraag jezelf af, is het bier? Nou ja, goed. Dat blijft altijd een discussiepuntje. Cijfer voor dit bier. Ik vind het. Het is echt wel heel veel. Het is echt heel veel. Het is echt gaaf om geprobeerd te hebben. Ik krijg van mij een 7,5. Ik vind het echt knap gedaan. Echt wel zeker goed te drinken. Maar echt heel zwaar. En ben je geen whisky drinken, maar echt alleen een bier drinken. Dan denk je bij deze, what? Ik ben heel erg benieuwd wat Joost en Ryan ervan vinden. En die weten dat als die dit zien, hebben ze hem al gehad. En misschien kijken ze dit wel terug. Maar vanavond gaan hun. Ik ben heel erg benieuwd. Dus bedankt voor het kijken. Uiteraard tot de volgende keer. Cheers.